Kun je een heel brood in één keer roosteren? Ga je op deze manier makkelijk naar de wc in de auto? En maak je een auto schoon met maandverband? Ik denk van niet, maar volgens de Viral Lifehacks van vandaag zou dat wel moeten kunnen. Welkom bij de 30ste editie van Neppe Viral Lifehacks Ontmaskeren. Ik zet even de muziek wat harder. Nou, een applaus jongens, we hebben een jubileumaflevering vandaag. Ongelooflijk, deel 30. En weet je wat, daarom zit er een hele bijzondere onthulling in deze video. Blijf dus vooral kijken. Ik hoop dat het goed met je gaat en dat je klaar zit voor de gekste lifehacks ooit. Het wordt echt heel erg. Zoals altijd kun je 10 punten scoren door te voorspellen of iets werkt of niet werkt. Het eerste punt is voor jou als je de video nu een duimpje omhoog geeft. En het tweede punt is voor iedereen die geabonneerd is op mijn kanaal. Dus check even of je al op die zwarte knop onder de video hebt gedrukt. Maar let op, je kunt vandaag 1 extra bonuspunt verdienen. Het is ongelooflijk, want deze serie is gewoon genomineerd voor een Zap Award. In de categorie favoriete online serie. Nou, ik durf het bijna niet te vragen, maar ik ga het toch doen. Ik zou het echt super lief vinden als je eventjes de tijd wilt nemen om op mij te stemmen. Ga gewoon even naar zapawards.nl. Breng je stem uit en vergeet hem niet te bevestigen, want je krijgt dan een mailtje. Pas als je die hebt bevestigd, dan telt je stem. En Thomas is ook genomineerd, maar dan in de categorie favoriete ster jeugdprogramma. Dus stem natuurlijk ook gelijk eventjes op Thomas. Als je dat gedaan hebt of gaat doen, dan mag je feliciteren met nog een extra punt. Dat betekent dus 3 punten voordat we nu naar de eerste lifehack gaan. Oké, we nemen een heel brood en dat verdelen we verticaal over een broodrooster. Dit gaat dus de oven in, we doen hem dicht en moet je kijken. Het brood wordt in één keer perfect goudbruin en we hebben gewoon in één keer een heel brood geroosterd. Nou, wat een fantastische uitvinding zou dit zijn, zeg. Ja, normaal gesproken kun je maximaal 2 of 4 boterhammen tegelijkertijd roosteren. Ik heb dit nog nooit gezien. Maar ja, ik denk dus ook niet dat het gaat werken. Anders had ik toch al lang van het bestaan van deze lifehack afgeweten. Ik denk dus van alle lifehacks in deze video dat ze niet werken, maar wat denk jij? Doe je voorspelling, dan ga ik nu naar de keuken om het te testen. Nou, laten we even kijken hoe we deze installatie gaan maken. Kijk, ik heb het al een beetje voorbereid. Ik dacht, het moet er zo ongeveer in. Hier komt dan de bovenkant van het brood en dan kan het hierop rusten. Oh. Een probleem. Kijk, mijn rooster is behoorlijk klein. Het past er niet echt doorheen, dus ik zal dit helemaal moeten proppen. Zo. Ja, het is niet echt makkelijk, maar het past uiteindelijk wel. Wat een gedoe is dit. En dat is de laatste. Moet je kijken. Het ziet er best wel heel erg cool uit. Dus deze gaat nu voorzichtig de oven in. Dat gaat gelukkig goed. Oeh, dat geluid. Ik heb gelijk geen trek meer, maar goed. Even de kruimels nog eruit. Ja, en nu moet hij aan. Alleen in heel die lifehack video staat helemaal niet hoe lang en niet hoe warm. Wat denk jij, Paak? 180 graden, een beetje standaard. We zetten hem gewoon aan. En nu moeten we dus eventjes wachten. Dus ik stel voor dat we eerst naar de andere lifehacks gaan. Kan het brood er wel of roosteren of verbranden. En dan zie je aan het einde van de video of deze lifehack heeft gewerkt. Blijf dus kijken. De volgende lifehack is er eentje in de categorie. Ja, hoe moet ik het zeggen? Briljant. Het is echt fantastisch. Let op, we nemen een maandverbandje. Nou, we pakken er eentje uit de verpakking. Sterker nog, we plakken hem op onze hand. En daarmee zou je een autoruit perfect mee moeten kunnen schoonmaken. Je kan dit met zoveel doekjes doen, maar nee, we moeten het met maandverband proberen. Ik denk in ieder geval dat het niet gaat werken, maar wat denk jij? Doe je voorspelling en als je het goed hebt, heb je zometeen een punt verdiend. Nou, mijn auto kan wel een poetsbeurt gebruiken, maar gelukkig vertrouw ik op Always. Tenminste, misschien na vandaag, want we gaan het dus testen. Werkt maandverband om mijn auto schoon te maken? Ik moest vanmorgen krabben, dus je ziet dat het hier al een beetje schoon is. Maar hier zit nog behoorlijk wat vuil. Ik moet je eerlijk zeggen dat ik niet precies weet hoe dit werkt. Even kijken. Oh, het plakt al behoorlijk. Hoe werkt dit? Hier hebben we een soort van plakstrip. Dit kunnen we dus, als het goed is, hier op mijn hand plakken. Nou, ik heb het idee dat de andere kant juist plakt. Ja, de andere kant plakt. Volgens mij moet het gewoon zo. Kijk, dit zit goed vast, dus dan kunnen we nu gaan schrobben. Nou, daar gaat-ie. Ik doe gewoon een veeg zo. Oh, het maandverbandje neemt me gewoon helemaal mee langs de volledige auto. Moet je kijken, joh. Het glijdt er overheen en het vuil verdwijnt. Ik zei toch dat je op Always kan vertrouwen? Daar komt denk ik de naam maandverband vandaan. 1 keer per maand eventjes lekker je auto schrobben. Oh, check hoeveel vuil eraf is gekomen. Ja, hoe belachelijk dit misschien ook is, ik kan gewoon niet zeggen dat het
niet werkt. Ik ga nog even een shout-out doen. Ik had het eigenlijk alweer opgeborgen hier. Maar jongens, ook ik vertrouw op Always. Nee, dit is top. Heel mijn auto is schoon. Geweldig. Alleen helaas, ik heb dus geen punt verdiend, want dit werkt. Maar ik vind het de ontdekking van deze lifehack waard. Ik hoop dat jij wel dacht dat het werkt, want dan mag ik jou wel feliciteren met je punt. Deze persoon ligt heel erg chill op de bank, want die gebruikt zijn robotstofzuiger om dingen te brengen, maar ook om de vuile vaat weg te brengen. Moet je kijken, dit zou toch ideaal zijn? Oké, ik denk dat echt alles er vanaf gaat vallen. Dat een vol glas daar nooit op blijft staan. Dit wordt gewoon een drama. Oftewel, ik denk dat het niet werkt, maar wat denk jij? Hak voor jezelf die knoop door, dan ga ik nu richting de robotstofzuiger. Nou, ik ga zo meteen lekker in de woonkamer zitten. En dan heb ik waarschijnlijk wel zin in een bak kwark. Dus die zetten we op de robotstofzuiger. En daar hoort natuurlijk een lepel bij. Die leggen we er ook maar even naast. En ik moet goed blijven drinken, dus dit flesje Prime, dat zetten we hier zo. Nou, ik ben heel benieuwd. Ik kan de robotstofzuiger niet besturen met, ja, pijltjes of zo, dat ik vooruit, achteruit, dat ik hem echt hierheen kan laten komen. Wat ik wel kan doen, is hem opdracht geven om de woonkamer te stofzuigen. En dan hoop ik dat hij hier langs gaat komen en dat ik het kan aanpakken. Nou, ik ben heel benieuwd. Ik ga hem gewoon aanzetten. Woonkamer en start. Oh, ik hoor al wel wat. Oh, daar komt-ie! Oh, Paco die vindt het ook heel interessant. Hallo, je moet hierheen komen. We zijn hier. Pak hem maar, Paak. Oké, het valt me alles mee dat de dingen er nog op staan. Ik dacht, dat is er al lang vanaf gevallen. Maar ja, nu moet hij dus hierheen komen. Maar hij begint daar met stofzuigen en dit kan nog wel even duren. Duurt lang, hè, Paak? Ik heb honger, kom op! Nou ja, we moeten gewoon even geduld hebben, denk ik. Hé, Paak? De kwark is er vanaf gevallen. Zit ik net te zeggen dat het zo goed gaat? Ik hoop dat mijn drinken nog wel aan gaat komen. Hij is er bijna, maar hij gaat elke keer weer terug. Kom op. Nee, hij gaat weer de andere kant op. Nee, kom. Bijna. Ja, ja, ja. En de lepel. Ja. Yes. Wat een stress geeft dit, jongens. Oh. Nou, ik ga hier eventjes flink van genieten. Dit doet me goed. Op zich is dit dus gelukt, maar zoals je zag is er ook iets op de grond gevallen. Ja, en dat wil je niet. Je kan geen butler in huis hebben die dingen laat vallen. Die zou ik meteen ontslaan. En daarom vind ik dat de lifehack niet goed genoeg werkt. Goed nieuws dus, dat betekent dat ik een punt heb verdiend. Je kan echt veel makkelijker even zelf naar de keuken lopen. Zoveel werk is dat ook weer niet. Rut, voordat je de volgende lifehack gaat testen, is het eerst tijd voor een grote onthulling. Gaan we het echt doen? Ja, we gaan het echt doen. Oh. Oké, wij hebben de afgelopen maanden in het diepste geheim gewerkt aan een fantastisch en hilarisch product. En het zit hierin. Gaan we uitpakken? We gaan het doen. Dit is ons... Poppenboek! Oh, dit ziet er zo tof uit! Ik ben hier zo blij mee. Moet je kijken, hij is zo vet geworden. We hebben de beste, flauwste en grappigste moppen geschreven. En ja, je snapt natuurlijk, dat is helemaal ons ding. En Paco, die heeft ze even allemaal geteld. En weet je wat ze zei? Nou? Het zijn er honderden. Oh, die was wel grappig. Nee, het zijn er 375 om precies te zijn. Maar dat is natuurlijk niet alles, want bij elk hoofdstuk is er ook een mop als stripverhaal. Ook staan er ontelbaar veel raadsels in. Rutger, ben je er klaar voor? Zeker. Wat krijg je als je Paco Italiaanse koffie laat zetten met opgeschuimde melk? Wacht, wat was het ook alweer? Een Pacocino. Oh ja! En als je jouw leukste moppen in ons moppenboek schrijft, dan maak je kans om ons te ontmoeten tijdens het grote Rutger, Thomas en Paco moppenkampioenschap. Ja! En wie weet, word jij dan wel verkozen tot moppenkampioen van Nederland en België? Nou, wat een eer zou dat zijn. Nou, dat zou heel leuk zijn. Dus laat ons een lach op jouw gezicht toveren en bestel nu alvast ons nieuwe moppenboek. Dat kan via alle boekenhandels online en offline, maar natuurlijk ook via onze eigen webshop rutgerthomaspaco.nl. En als je dat doet, dan weet jij zeker dat je vanaf 6 februari in huis hebt. Hey Rut, wat staat er om de handigste tuin? De handigste tuin? Ja. Een lifehack. Je mag door. Succes. Stel je voor, je hebt geen theezakjes in huis, maar wel losse theeblaadjes. Nou, dan nemen we gewoon een aluminiumfolie. Daar vouwen we het in op. Vervolgens pakken we een vork. Daar prikken we de gaatjes mee in. Dit gaat in een glas. Daar gaat kokend water bij. Jongens, wat gaat het snel. Vervolgens hebben we de meest geweldige thee. En je ziet ook echt niet dat er al theeblaadjes door het glas zweven. Het komt erop neer dat ik denk dat het niet werkt. Want moet je goed kijken. Je ziet gewoon al de theeblaadjes door het glas heen zwemmen. Nou, als ik echt ergens een schurft hekel aan heb, dan is het wel dat je ineens zo'n half moeras in je mond hebt tijdens het thee drinken. Nou, dat gaat hier denk ik gebeuren, dus ik denk
dat het niet werkt. Maar wat denk jij? Doe je voorspelling, dan ga ik nu naar de keuken. Ik heb hier heerlijk losse thee die ik op de markt heb gehaald. Maar ja, daar heb je dus zo'n speciaal ding voor nodig. Volgens mij heb ik die wel. Even kijken. Ja. Kijk, normaal gesproken doe je dat in zo'n knijper. Maar ja, we doen dus even alsof ik die niet heb. Nu is die ook kapot, denk ik. Dus we pakken wat aluminiumfolie. En we doen een flinke schep hier zo. Erop. En nu vouwen we hem op. En nu dan de laatste stap. Ik prik er wat gaatjes in met een vork. Deze gaat nu in het glas. En daar komt nu kokend heet water bij. Daar gaat hij. Oh nee, ik zie het meteen. Ik heb hier kokend hete thee uit een glas. Maar dat is niet alles. Moet je kijken. Het zit vol met van die gore dingen. Dit is echt geen succes. Ik ben dan wel heel benieuwd naar de smaak. Het is zo goor. Ik wil zeggen, het smaakt niet verkeerd. Totdat je allemaal gras in je mond voelt. Als noodoplossing zou dit eventueel kunnen werken. Maar dit werkt echt niet goed genoeg om het een goede lifehack te noemen. Dus ik heb het goed. Deze lifehack is onzin. Als jij dat ook dacht, mag ik je feliciteren. En heb je net zoals ik een punt verdiend. Nou, ik weet niet wat er in deze auto is gebeurd. Maar er ligt ontzettend veel haar in. Maar deze mevrouw, die blaast gewoon een ballon op. En moet je goed opletten. Daarmee reinig je de auto gewoon super makkelijk. Het is ook echt niet dat er nog een aantal haren liggen. Ze denken waarschijnlijk dat ik dat niet zie. Ja, is dit nou de beste manier om je auto te reinigen? Je verwacht het niet, maar ik denk dus van niet. Nee joh, dit is veel te omslachtig. Maar wat denk jij? Is de ballon de beste manier om je auto schoon te maken? Ja of nee? Als je het goed hebt, verdien je een punt. Zoals je ziet, ligt er behoorlijk wat Paco-haar hier op de achterbank. Nou, en dat is het perfecte moment om de ballon lifehack uit te testen. Dus we blazen hem gewoon op. De ballon die laten we leeglopen tegen de haren aan. Er gebeurt niks. Poging 2. Op de haren laten leeglopen. Ik kan hier toch niks aan fout doen? Dit is toch precies hoe ze het doen? Ik heb een error. Waar slaat het op? Kan ik het dan zo makkelijk ermee weghalen? Nee, dat werkt ook niet. Nee jongens, dit is onzin. Dit slaat nergens op. Ik zie het al. Pak gewoon even een stofzuiger of een borstel. Met die ballon ga je echt niet heel de auto schoonmaken. Dat betekent dat ik een punt heb verdiend en ik hoop dat jij het ook goed had voorspeld. We nemen 2 zwemfoamies. Daar gaat een vuilniszak overheen. Daar gaat een wc-bril overheen. En in de vuilniszak doen we vervolgens luiervulling. Oh nee, ik weet waar dit heen gaat. Dit gaan we vast. Tapen. We hangen nog even een wc-rol op en moet je kijken, je kan heerlijk in de auto je ding doen. Veegt hij daar maar met 1 wc-papiertje af? Gadver. Oké, dat is misschien niet zo ecologisch van mij, maar echt met eentje, je mag er toch wel 2 of 3 gebruiken. Goed, ik raak afgeleid, maar in ieder geval, hij heeft zijn behoefte gedaan in de auto. Ja, wat kan ik zeggen? Ik moet dit nu gaan testen. Echt zin in. Ik denk dus dat het niet gaat werken. Ik maak me ook grote zorgen over mijn auto. Maar goed, daar hebben jullie helemaal geen last van. Ik ruim het straks wel weer op. Jij hoeft alleen maar een voorspelling te doen. Gaat dit werken of niet? Als je het goed hebt, verdien je een punt. Je zou maar moeten, hè. Ik snap de stress helemaal. Dan zou zo'n mobiele wc natuurlijk perfect zijn. Dus laten we hem gaan bouwen. Ik heb dat natuurlijk altijd in mijn kofferbak bij me, dus laten we het even pakken. Even het lijk verstoppen hoor, moment. We beginnen dus met deze. Dit is als het ware de verhoging. Ah, dat past perfect, joh. Dan pakken we de vuilniszak. Daar past een flinke boodschap in. Natuurlijk heb ik ook een wc-bril in mijn kofferbak liggen, logisch. En dan hebben we wat luiers en ik heb gekozen voor de Pampers met Premium Protection. Ik dacht, hè, dat hebben we wel nodig vandaag. Dit geheel tapen we nu vast. Zo. Ik denk dat we er klaar voor zijn. Ik doe mijn jas even uit, hè, dan heb ik net even wat meer ruimte daar beneden. Oh, wat is het koud. Ik ga eerst even de zittest doen. Ik zit wel iets hoger dan normaal, maar ik zit echt met mijn kont op de luier. Die verhoging, die werkt helemaal niet. Stel je voor, ik zou nu mijn behoefte doen. Ja, dan raakt het gewoon direct. Direct alles aan, zeg maar. Ik weet niet hoe ik dit moet uitleggen. Weet je wat? Ik doe de deur even dicht. Nou, we doen even de broek uit. Zo. Ik zet even de muziek wat harder. Ik kan helaas de auto niet meer verlaten. Maar ik kan jullie zeggen dat de lifehack niet goed werkt. Jongens, dit verdient toch een Zap Award. Dit is gewoon ongelooflijk. Dit soort content. Prijswinnend. Nu al. Prijswinnend. Maar hey, ik kan je vertellen dat ik een punt heb verdiend, want dit werkt niet. Ik hoop dat jij dat ook had voorspeld. Dan heb jij er ook één. Ik ga even naar huis rijden, denk ik.
Ja, dat ga ik doen. De rijdende wc. We gaan door naar de volgende live. Deze meid is tv aan het kijken met allerlei snacks, waardoor de afstandsbediening helemaal vies wordt. Nou, dat kan natuurlijk niet. Dus pak ze wat keukenfolie, maak dit met de föhn volledig vast aan de afstandsbediening. En moet je kijken, je hebt vervolgens een soort van hoesje, waardoor je afstandsbediening helemaal schoon blijft. Wauw, wat een uitvinding. Dit vind ik een twijfelgeval. Misschien dat hij wel gaat werken, maar misschien ook niet. Ik ben erg benieuwd wat jij denkt. Is dit een goede lifehack? Ja of nee? We gaan het nu testen. We beginnen dus met het inwikkelen van de afstandsbediening. Zo. Ik moet zeggen, eigenlijk zit hij nu al behoorlijk goed ingewikkeld. Daar gaat hij. Oeh. Oh, dat is heel heet. Oh, ik brand heel mijn hand. Ik leg hem even neer. Oh ja, hij smelt echt. Deze zit er volledig omheen geplakt. Ik hoop dat hij er zo nog afgaat, maar dat is een zorg voor later. Eerst pak ik dus even een flinke sausfles en doe er even wat op. Want dat gebeurt nou eenmaal tijdens het tv kijken blijkbaar. Ja, normaal gesproken zou de afstandsbediening nu misschien al zijn overleden. Als het goed is, nu niet. Dus ik pak gewoon een wc-papiertje en voorzichtig wrijven we het er gewoon vanaf. Oh, dat gaat helemaal niet. Het gaat overal tussen zitten. We hebben veel meer nodig. Nou, nog een keer goed boenen. Gadver. Ja, dit heeft helemaal geen zin. Dit krijg je echt niet meer schoon. De lifehack is al onzin, dat kan ik nu concluderen. Maar ik hoop in ieder geval dat mijn afstandsbediening nog heel is. Het mag echt niet op de knoppen komen. Heel voorzichtig. Ik durf bijna niet te kijken. Oh, hij ruikt wel heel erg naar die saus. Werkt de lifehack? Nee, want je kan het helemaal niet goed ervan afvegen. Je hebt alsnog gewoon een hele vieze afstandsbediening. Goed nieuws dus, dat betekent dat ik een punt heb verdiend. Ik hoop dat jij het ook goed had voorspeld, want dan mag ik jou ook feliciteren. Deze jongen die kan niet goed op zijn telefoon kijken door de zon. Maar let op, hij heeft een plastic zak. Hij haalt alles wat erin zit er even uit, doet zijn telefoon erin. En moet je kijken, hij bindt de telefoon aan zijn hoofd vast, waardoor hij gewoon goed kan kijken zonder dat hij last heeft van het zonlicht. En zonder dat hij waarschijnlijk zuurstof heeft. Want jongens, dit is toch echt het eerste wat ik leerde toen ik op aarde kwam. Oké, het eerste was dan eten, drinken en poepen. Maar daarna kwam dat je nooit een plastic zak op je gezicht mag doen. Ik denk dus dat het heel dom is om dit te doen en dat het niet gaat werken. Misschien heb jij geen zuurstof nodig. Hè? Dat zou zomaar kunnen. Dan denk jij misschien dat het wel gaat werken. Maar oké, doe je voorspelling. We gaan het testen. Het is buiten min 4, maar het is wel heel erg zonnig. Ik zet wel een video van Thomas aan. Het is dus heel makkelijk. We doen de telefoon in de plastic zak. Ja, en nu is het een kwestie van het aanbrengen aan mijn oren, denk ik. Zo. Oh ja, kijk. Het blijft net niet helemaal hangen aan mijn oren. Het moet net iets hoger. Nee, ik denk dat ik het echt moet vastbinden. Dat dat een beetje de truc is voor mijn vormhoofd. Oh, zo ja. Oh, ik krijg het al helemaal benauwd. Oh, dat maakt de video wel extra spannend. Ja, ik kan de video goed zien. Dat moet ik wel eerlijk zeggen. Ik hoef niet meer met mijn ogen te knijpen. Maar ik krijg ook bijna geen lucht. Dus ik weet niet, zeg maar, of dat dit wel waard is. Oh. Nee. Oh, ik kreeg het helemaal benauwd. Nee, dit is echt heel erg dom. Dit moet je gewoon niet willen, dit moet je niet doen. Misschien is het ook wel een les, hè, als het zo zonnig is dat je niet goed een film kan kijken op je telefoon. Misschien moet je dan ook geen film gaan kijken, maar lekker van het weer gaan genieten. Deze lifehack raad ik niemand aan, dus ik heb er een punt bij verdiend en ik hoop dat jij dat ook hebt. Welkom terug bij de oven. Ik denk dat het brood klaar is, want het heeft er 25 minuten in gezeten. Tijd om het eruit te halen en om het te gaan beoordelen. Oh, wow. Oh, volgens mij ziet het er heel goed uit. Aan de buitenkant daar is het goed bruin geworden. Ik ben alleen benieuwd of de binnenkant ook goed is geworden. Nou, dat gaan we nu zien. Ik ga het er gewoon maar uithalen. Oeh, dat rotgeluid weer. Oké, jongens, kom maar los. Hallo? Oh, dit is echt heel gevaarlijk, want het is gloeiend heet. Een aantal zijn al los. Oh, ja, het veroorzaakt wel heel veel kruimels, zie ik al. Oh, maar volgens mij zijn we los. Oh, er valt er één. Ik denk dat we het hebben. Het ziet er alleen niet meer zo mooi uit. En gelukkig kan je hier van de grond eten. Nou, laten we eens kijken. Deze ziet er echt perfect uit. Alhoewel, aan één kant, want hier is die niet bruin geworden. Dit is jammer. Deze is helemaal niet hard geworden. En ik zat te denken, hoe kan ik dit nou laten zien? Nou, ik kan het laten horen. Luister. Deze is goed geroosterd. Maar pak ik een van de middelste boterhammen.
Die is gewoon nog helemaal zacht. Kijk, het is helemaal gewoon normaal. Oh, en dat hebben ze allemaal. Ik dacht even dat het zou werken. Maar letterlijk alleen de buitenste boterhammen, die zijn geroosterd. Aan de ene kant baal ik, want ik vond het een hele leuke lifehack. Maar aan de andere kant is het natuurlijk heel erg goed nieuws, want ik heb er gewoon nog een punt bij verdiend. Ik ben heel erg benieuwd wat dit betekent voor de eindscore. Ik heb totaal 10 punten gescoord. Laat nu jouw eindscore achter in de reacties. Ik geef zoveel mogelijk hartjes aan iedereen die dat heeft gedaan. En vergeet natuurlijk niet om op mij en op Thomas te stemmen bij de Zap Awards. Ik zal het linkje in de beschrijving zetten en in de reacties. Wil je nog meer neppe lifehacks gaan ontmaskeren? Ik heb supergoed nieuws voor je. Er zijn nog 29 andere delen. Druk gewoon op één van deze bijvoorbeeld. Die kun je ook nog gaan kijken. Heel veel plezier met die video's. En ik zie je natuurlijk volgende donderdag weer met een hele nieuwe. Bedankt voor het kijken. Doei doei. Muah.